Was het een onrustige week in Heerenveen? Nou ja, gisteren en eergisteren zijn er natuurlijk ja, wat geluiden naar buiten gekomen. Iedereen heeft dat meegekregen dat er ontslagen zijn gevallen. En ik denk dat als er ontslagen vallen binnen een organisatie, binnen een club, dat het altijd een beetje onrustig is. Vooral als het mensen zijn die dicht bij het team staan. En dan worden dus de jongens geïnterviewd en die hebben dan daar hun mening over klaar. Dus op dat gebied was het wat onrustig. Alleen rondom het voetballen, rondom het veld was het vrij normaal. Ja, het heeft geen invloed. Nee, dat denk ik niet. Kijk, wat het positief is dat die mensen die rondom die selectie zitten ook gewoon hun werk zo goed mogelijk blijven uitvoeren. En daar merk je niet aan dat zij dat te horen hebben gekregen. Dus dat is super positief. Ja. Maar toch horen jullie dat jullie elftalleider Herman van Dijk en ook de maatschappelijk begeleider Pieter Buescher ontslagen worden. Wat doen jullie daar als spelersgroep mee? Jij als aanvoerder? Nou, kijk, wij vinden het dus ongelooflijk jammer dat die mensen weg moeten, omdat wij er dagelijks mee te maken hebben en goed contact mee hebben. En ja, natuurlijk toen wij dat hoorden waren wij ook verbaasd. En wij zijn gisteren met de spelersraad naar de directie geweest, naar Joke van der Wiel en Hans Vonk. En daar hebben we een gesprek over gehad. En die hebben ons in ieder geval op een duidelijke manier proberen uit te leggen hoe het in elkaar zit en wat de redenen zijn. En ja, of wij het nu eens zijn met het feit dat het gebeurt, er is wel een duidelijke uitleg geweest over waarom. En dan is het moeilijk voor de spelersgroep, ja, ondanks dat je het ongelooflijk jammer vindt en dat je het liever anders zou zien, om daar nog heel veel ja, dingen aan te doen. Dus ja, wij vinden het alleen super jammer, dat kan ik zeggen. Dat kan ik voor de hele spelersgroep bepraten. En ja, als het goed is, zouden naar oplossingen worden gezocht naar volgend jaar met de directie. Dus, Ja, wat voor oplossing moet ik dan aan denken? nou ja, zij melden ook naar ons dat ze wel proberen om de mensen bij de club te houden. Dus op vrijwillige basis, zo niet op een andere manier in een bepaald contact. En ja, hoe dat precies zou zijn, dat is moeilijk aan te geven. En hoe dat zou lukken, dat is natuurlijk in de toekomst kijken, dat kan niemand. Maar wij hopen in ieder geval dat deze mensen wel betrokken blijven bij ons en bij de club. Ja, je kunt van iemand die hier een baan heeft niet vragen diezelfde baan vrijwillig te vervullen, toch? Nee, dat zou dan niet dezelfde intensiteit hebben. Dus dat zou dan geen 40 uur betekenen, maar misschien op een minder urenbasis of op een vrijwillige basis. Maar dat ze nog wel een contactpersoon zijn voor de jongens. Dus zich wel beschikbaar stellen. En ja, hoe dat precies ingevuld en opgelost gaat worden, ja, daar kan ik ook niet te veel over kwijt. En ja, daar zal worden naar gekeken. Ja, je moet het dan verder ook overlaten aan de ondernemingsraad, denk ik, hè? Ja, de ondernemingsraad, maar ook het bestuur. En hoe wij gisteren met Jelko en Hans hebben gezeten, waren zij heel welwillend over dat ze wel naar mogelijkheden keken om die mensen bij de club te houden en dicht bij de spelers te houden. Dus ja, dat is positief voor ons en voor de club. Ja.